Beste makelaars, welkom op de ronde tafel rond de Radar Non-Live. Chers courtiers, bienvenue à la table ronde en ce qui concerne le Radar Non-Vie. Ik ben hier in een mooi gezelschap. Ik ga ze even aan jullie voorstellen. Aan mijn linkerzijde Patrick Cohert, CEO de Fetrabel. Bienvenue Patrick. Merci, bonjour à tous. Jan Peters, CEO van BMS Brio. Welkom Jan. Dag Mark. Welkom. Philippe Afondulis, le CEO de Wikitree. Bienvenue Philippe. Bonjour tout le monde. En last but not least, Björn Vuilsteker, de CTO van WeGroup. Mark, dag beste makelaars. Welkom. Misschien eerst tot jullie twee. Jullie hebben echt wel best wel wat huiswerk moeten maken om te mogen meedoen. Als ik me niet vergis, 70 vragen die een self-assessment hebben opgeleverd. Maar ik denk dat jullie tevreden zijn met het eindresultaat. Dus jullie zijn allebei genomineerd tot leader van de Radar. Dus mijn felicitaties. Dank u wel. Merci. Ik ga beginnen met een eerste vraag richting Patrick. Patrick, si tu prends en considération le Radar Non-Vie, qu'est-ce qui te frappe le plus là-dedans? Ce qui me frappe le plus, c'est le travail considérable que ça a représenté dans les autres radars aussi, dans le jury, et pour toutes les équipes qui ont travaillé autour. Je pense que c'est important. L'énorme offre, la diversité de tout ce qui nous est présenté, et qui engendre aussi une complexité, parce que je n'ai pas dit qu'on compare des pommes et des poires, mais ce n'est pas toujours évident de comparer des apps selon, je dirais, l'utilité. Chaque courtier peut trouver ce qu'il veut sur le marché. Et donc ça, c'est important. Et l'apport, je dirais, scientifique des radars, de l'analyse, des équipes qui ont analysé les produits, parce que le jury n'a pas le temps de tout aller voir en détail. Et je crois que ça, c'est vraiment une grosse avancée, une bonne documentation et des bons éléments pour donner vraiment la bonne information à tous les courtiers. Je crois que c'est fondamental. Et merci à Vivium d'avoir pris cette initiative. Plezier. Merci Patrick. Laten we beginnen met WeGroup. Björn? Jullie hebben nogal een brede oplossing. Er zitten alle facetten van maar zeggen, de klantenjourney zitten er bijna in, van productie tot schaderegeling, tot contact. Waar zijn jullie het meeste trots op? Ik denk in eerste instantie dat we toch het meeste trots zijn dat Louise echt bijdraagt in die kantoorefficiëntie. Uit de rondvraag hebben we toch gemerkt dat ergens 30-35% van de tijd dat gespendeerd wordt op een kantoor nog altijd gaat naar wat die administratieve rompslomp, naar de dagdagelijkse zaken. En natuurlijk kan een computer of virtuele assistenten daarin gaan ondersteunen en ervoor zorgen dat natuurlijk meer tijd kan gespendeerd worden waar het echt nodig is en waar het ook echt belangrijk is. En dat is natuurlijk met de eindklanten. Want hoe beter je in contact kan komen met die eindklanten, hoe beter je hun risico's en behoeften kent en hoe beter natuurlijk dat je hen ook kan verzekeren. Maar op het einde van de dag gaat het hem ook om effectief het verzekeren van die eindklant. En ja, een tevreden klant is natuurlijk ook een tevreden makelaar. Absoluut. Kan u, voor zij die u niet zo goed kennen, een idee geven? Hoe werkt Louise? Bijvoorbeeld in contact met de klant. Kan u beschrijven wat er gebeurt? Wat zie ik als makelaar? Wat zie ik als klant? Ja, tuurlijk. Dus in eerste instantie is Louise een SaaS-platform. Dat is eigenlijk een digitaal platform voor de makelaar achterliggend. SaaS? SaaS is eigenlijk Software as a Service. Dat is inderdaad gewoon een softwareplatform. En het interessante daaraan is dat wij daarin al onze technologische tools ter beschikking stellen van de makelaar. Ik denk bijvoorbeeld aan het opzoeken van een VIN-nummer. Ik denk aan het doorgaan van een adviesgesprek samen met de klant. Ik denk aan een stukje multitarificatie ook, maar ook gaan kijken naar upsell, cross-sell, het definiëren van opportuniteiten op de bestaande portefeuille, maar bijvoorbeeld ook naar nieuwe leads. Ik denk dan aan, stel dat je in contact komt bijvoorbeeld met een garage of met een IMO-kantoor om de hoek, dan kan je die wel gaan laten fungeren voor een stuk als als die neven tussenpersonen bedoel ik. En in dat opzicht willen wij de makelaars toch wel de tools geven om hem te gaan wapenen tegen de independers van deze wereld, om toch ervoor te zorgen dat zij de klant kunnen gaan bedienen met digitale tools waar het nodig is. Bijvoorbeeld bij de aankoop van een huis, bij de aankoop van een wagen. En ik denk echt dat de makelaar daar ook zijn meerwaarde kan gaan bevestigen. Dank je, Björn. Philippe, quand j'ai lu les commentaires du jury, donc là je lis dedans qu'ils étaient quand même impressionnés par, disons, la combinaison de vos connaissances des produits et l'utilisation de l'intelligence artificielle. Comment est-ce que vous avez conçu ça? En fait, au départ, on a voulu répondre à une question existentielle qui est qu'est-ce qui est le plus important pour le client et qu'est-ce qui est le plus important pour le courtier? Et la réponse était la garantie. Donc, pas le prix forcément, quoi qu'il est très important, mais surtout, qu'est-ce qu'on couvre, comment on couvre. Et à partir de là, nous avons conçu un certain nombre d'outils, donc un comparateur, un module qui permet de faire des offres, un module qui permet de faire évoluer une offre déjà existante, répondre à n'importe quelle question et bien sûr le chatbot à qui on peut poser n'importe quel type de question et on a une réponse instantanée sur la couverture.
Donc, comment est-ce qu'on a réussi à combiner les deux, donc connaissance et intelligence artificielle? C'est en faisant énormément d'essais, tout premièrement, donc, et surtout en arrivant à intégrer un certain nombre de procédures dans l'intelligence artificielle. On ne la laisse pas réfléchir toute seule, on lui injecte les connaissances de nos analystes, les connaissances du marché, des règles de fonctionnement, et comme ça l'intelligence artificielle peut répondre de manière efficiente à son courtier de manière instinctive. Merci. Est-ce que tu peux donner une idée au courtage? Comment est-ce que ça fonctionne? Je suis courtier, qu'est-ce que je vois? Qu'est-ce qui se passe? Comment est-ce que j'utilise? Il suffit tout simplement d'ouvrir une page web, choisir si on veut faire un comparatif d'un produit à un autre, ou une proposition par exemple, ou si on se pose une question, ouvrir le chatbot. On rentre 2-3 informations sur le profil du client, et on a immédiatement les réponses de manière graphique, ludique, avec des smileys, des graphes, des options possibles. C'est extrêmement simple. Merci, Philippe. Jan, je hebt hier 2 eminente vertegenwoordigers van Insurtech, maar er zijn er natuurlijk nog. Hoe reageren jullie daarop? Wat is de impact op strategie van Brio? Ja, Brio evolueert naar een open platform. Hè. Wij hebben al partnerships met externe oplossingen zoals AlloCloud, Igor, DIV en ook Connective voor de digitale handtekening dat binnenkort beschikbaar is. Maar dat is maar het startpunt. We gaan daar verder in gaan en het is absoluut ons objectief om in de nabije toekomst ook extra nieuwe partnerships aan te kondigen. En de Vivium Digital Awards die helpen ons ook echt wel om dat snel evoluerende landschap met nieuwe spelers goed te leren kennen. En welke criteria hanteren wij dan om te gaan evalueren met wie zo'n partnership uitgebouwd wordt? Ik denk een eerste aspect toch heel belangrijk is die complementariteit qua functionaliteit met wat er mogelijk is in het beheerspakket in Brio. En daarnaast moet er ook een echte behoefte afgedekt worden, een reële behoefte van de makelaar ingevuld worden door die externe toepassing. Ik denk niet dat Brio alle behoeftes van alle makelaars kan afdekken, dus Brio aanvullen met externe oplossingen om daaraan tegemoet te komen, dat is voor ons duidelijk the way to go. En als ik dan even mag inpikken op misschien eerst de kwalitatieve productvergelijking. Ja, ik denk de klant verwacht heel wat op vlak van expertise van zijn onafhankelijke makelaar. En dan die producten van de verzekeringsmaatschappijen, ja, die staan niet stil, die evolueren ook, die veranderen constant. Dus ik denk wel dat daar echt wel nood is aan ondersteunende tools om de makelaar daarbij te helpen. En ja, vandaag in het beheerspakket Brio is bijvoorbeeld is dat absoluut niet afgedekt. Om in te pikken op de virtuele assistenten en de chatbots. Dat is fantastische nieuwe technologie, die is 100% doorgebroken en er gaan nog nieuwe toepassingen van blijven bijkomen. Maar natuurlijk, om dat intelligent te maken, is er heel veel data nodig. En daar wil ik toch alle deelnemers van de Vivium Digital Awards vragen om voldoende bezig te zijn met security, met veiligheid. Want er gaat geen week voorbij of we lezen in de kranten van data breaches, data hackings. Ik denk dat we ons dat als sector niet kunnen permitteren. En tenslotte wil ik ook een warme oproep doen naar alle deelnemers om de opportuniteit en potentieel in te zien van de normalisatie in België. Dat is een uniek succesrecept dat we hebben in onze sector, waarbij iedereen een universeel woordenboek kan gebruiken om met elkaar te praten. En ik kan alleen maar nogmaals herhalen dat ook die partijen uitgenodigd zijn om dat mee te onderschrijven en dat mee te doen evolueren naar de toekomst. Dankjewel, Jan. Peut-être un dernier mot par Patrick. Quel conseil est-ce que tu voudrais donner au courtier qui va sur radar? Comment est-ce qu'il doit l'utiliser? Comment est-ce qu'il doit le percevoir? Mais je pense que, en 3 points, l'intelligence artificielle, grâce au fintech, elle est à nos portes, mais même à notre portée maintenant. Donc il faut vraiment l'apprivoiser, l'utiliser pour gagner du temps et de l'efficacité. Je crois que c'est fondamental, tout en gardant le côté humain, parce que, je veux dire, c'est l'outil. L'humain, c'est le contact avec le client, et ça, c'est la richesse du courtage. Absolument. En 2, il faut se rendre compte que cette intelligence artificielle, elle va aider les courtiers à remplir leurs obligations légales et administratives, que ce soit l'anti-blanchiment, que ce soit la finance durable maintenant, que ce soit même le devoir d'information. Ce sont des outils formidables pour répondre à cela de manière facile et simple et répondre aux exigences de la FSMA. Et troisièmement, je pense que grâce à toutes ces fintechs et au secteur, et là c'est un appel aussi aux compagnies d'assurance, si on met toutes nos forces ensemble, on va avoir mieux qu'une app normale, on va avoir la super app du secteur pour le courtage. Le défi est là. Merci Patrick.
Ook jullie bedankt voor jullie deelname en voor jullie wijze woorden binnen de Radar Non-Live. Ik denk dat we daarmee een goed beeld hebben gegeven van wat jullie te bieden hebben en ook hoe BMS'en daarop reageren. Met dank daarvoor. Wel, beste makelaars, zo zijn we aan het einde gekomen van deze ronde tafel rond de Radar Non-Live. Ik wens jullie nog een prettige namiddag. Ik zal zeggen, ik schakel snel over naar de mainstage en gebruik daarvoor de knop die daarvoor voorzien is.